De reddingsboot is nu te water, is in principe klaar om te manoeuvreren. Nu moeten alleen de blokken nog worden losgemaakt en dan kan de overdekte reddingsboot vrijkomen van het schip en kan men met overleven op zee beginnen. De bemanningsleden begeven zich volgens procedure naar ingang van de reddingsboot, gaan naar binnen toe, nemen in de reddingsboot plaats. Een van de officieren zal achter de manoeuvreerstand, achter de stuurstand gaan staan. Ze zullen allemaal in de veiligheidsgordel zitten. Ze hebben een overlevingspak aan en hebben een zwemvest mee. Je ziet de proviant zeg maar in, om te overleven op zee. Bijvoorbeeld drinkwater, eten en allerlei overige reddingsmiddelen. Vistuig om bijvoorbeeld vis te vangen en middelen om aandacht te trekken. Nou, hier is het lokaal, het Jetbuis Nije Trainingscentrum. Zoals hebben we alles hagelnij kocht. Alles is precies zoals het op een schip is. Reddingvesten, livevest, brancards, helms. We hebben een hele protte apparatuur die is aan boord van schip en ik heeft. Noodzenders, radarversterkingsbakens, SART heet dat. Alles wat gebruikt wanneer een schip in nood is of wanneer een man overboord gaat. Waarom is dat nodig? Waarom moet dat nee? Wij vinden dat als studenten traint, dan mag dat in de werkelijkheid worden. Maar dat dien je mee al, denk ik. We dienen het wel, maar we dienen dat bij externe trainers. Wij hier zelf dit equipment nog net. Wel een gedeelte van dit spul, maar van wat we buiten hebben, dus de lifeboat enzovoort, dat hier we nog net. Dat betekent dat wij als Maritieme Academie Holland, maar vestigingen in Amsterdam, IJmuiden, op Skielge, Snits, Urk, Delfzijl en Haas, mijlcourses zouden hebben van, nou we gaan net meer naar externe trainers, dat is te duur, dat kunnen we net meer betalen. Er is een druk op te merken, het wordt te duur. Wij willen nou ons eigen trainingscentrum hebben en we hebben dat in Haas zetten, want dat is het geografisch middelpunt van de Maritieme Academie Holland.